Er is iemand die geen rust meer kan vinden in de slaap, omdat jij elke gedachte, elke hartslag bezet. En wat op het punt staat te gebeuren, kan alles tussen jullie veranderen. Deze persoon oefent woorden, verwijdert berichten, voelt de zwaarte van de stilte en bereidt zich voor op een gesprek dat jarenlang bewaarde geheimen kan onthullen. Wat de hemelse boodschappers u vandaag willen vertellen, is intens, mysterieus en zal direct uw ziel raken. Blijf daarom bij mij tot het einde, want deze openbaring is voor u. Geliefde ziel, er is iets dringends dat de hemelse boodschappers willen onthullen. Een stille aanwezigheid die al lange tijd aan de rand van uw leven loopt, staat op het punt om zich naar u toe te bewegen. Dit is geen gewone toenadering, maar een intense voorbereiding op een gesprek dat de loop van alles waarvan u dacht dat het vaststond, volledig kan veranderen. Deze ziel, die probeerde de aantrekkingskracht van uw essentie te weerstaan, voelt nu de noodzaak om de stilte te doorbreken. De woorden die nog niet zijn uitgesproken wegen zwaarder dan trots, en elk moment van afstand is een vlam geworden die brandt in het diepste van deze persoon. De hemelse wachters tonen een heel duidelijk tafereel. Iemand die woorden oefent voor de spiegel, in allerijl geschreven berichten verwijdert, herinneringen oprakelt en momenten herbeleeft die leken te sluimeren. Er is een onrust, een urgentie die niet langer kan worden bedwongen. Deze onrust is ontstaan doordat uw aanwezigheid, zelfs op afstand, blijft doorklinken als een onweerstaanbare kracht. Uw energie is zo opvallend dat het een onverwachte transformatie heeft veroorzaakt, waarbij een kracht werd onthuld die u misschien nog niet in uzelf hebt waargenomen. Lieve ziel, heeft u ooit gevoeld dat iemand in zijn blik een geheim meedraagt dat hij niet kan bekennen? Dat is precies het scenario dat zich aftekent. Deze persoon weet dat hij zich moet openen, weet dat er geen ruimte meer is voor uitstel, maar wat er gezegd zal worden draagt gewicht, emotie en een verlangen naar hereniging dat zelfs u kan verrassen. De boodschappers van het licht onthullen dat dit gesprek niet alleen over het verleden of het heden gaat, maar over de macht die u uitoefent in het leven van degene die probeerde zijn eigen waarheid te weerstaan. Wat dit moment zo impactvol maakt, is dat de verandering niet werd veroorzaakt door harde woorden of eisen. Het was uw stille kracht, uw authenticiteit en uw onmiskenbare aanwezigheid die iets onmogelijk te negeren heeft gewekt. U heeft niet gevraagd, niet gesmeekt, uzelf niet verkleind. Integendeel, door trouw te blijven aan wie u bent, door deze unieke energie uit te stralen, toonde u een waarde waardoor de ander besefte dat er geen vervanging is voor wat u vertegenwoordigt. De hemelse boodschappers laten ook zien dat dit gesprek is uitgesteld uit angst. Angst voor afwijzing. Angst om geen warmte te vinden. Angst om zichzelf te veel bloot te geven. Maar wat voorheen een obstakel was, is nu een ondraaglijke druk geworden. Deze persoon heeft ontdekt dat hij niet langer kan leven alsof er niets aan de hand is, omdat elke gedachte naar u leidt, elke stilte verlangen onthult, elke herinnering het verlangen weer aanwakkert. Geliefde ziel, deze voorbereiding gebeurt niet toevallig. De hemelse wachters werken om paden uit te lijnen en harten te openen. Het moment nadert als een groeiende golf, en die is niet tegen te houden. Wat gezegd zal worden, kan tranen brengen, kan glimlachen veroorzaken, kan oude herinneringen wekken, maar zal vooral de bevestiging brengen dat u sterker bent dan u denkt. De transformatie die in het innerlijk van deze persoon heeft plaatsgevonden, is een directe weerspiegeling van wie u bent, van de energie die u uitstraalt, van de waarheid die u draagt. Heeft u al gemerkt dat, zelfs zonder woorden, sommige aanwezigheden levend blijven en elke stap markeren? De boodschappers van het licht willen dat u begrijpt dat uw aantrekkingskracht niet afneemt met de tijd, integendeel, het groeit en intensiveert. Dit is de reden waarom iemand op het punt staat innerlijke barrières te doorbreken, om alleen al de kans te krijgen u weer in de ogen te kijken. Er is een detail dat de engelen benadrukken. Dit gesprek zal niet op een gewone manier komen. Het zal niet slechts een terloopse vraag zijn, nog een simpele groet. Het zal een ontmoeting zijn vol emotie, waarbij bewaarde waarheden aan het licht zullen komen. Deze persoon oefent elk woord omdat hij weet dat hij geen fouten mag maken, weet dat wat op het spel staat te groot is. Het verlangen is duidelijk. Gehoord worden, geaccepteerd worden, begrepen worden en bovenal zich opnieuw verbinden met het licht dat u vertegenwoordigt. Geliefd wezen, u mag het betwijfelen, maar deze kracht is op dit moment in beweging. In de stilte van de nacht, in de eenzame gedachten, overdenkt deze persoon hoe afwezigheid in leegte is veranderd en hoe die leegte alleen gevuld kan worden met uw aanwezigheid. Met elke dag die voorbij gaat, groeit de urgentie en de hemelse boodschappers verzekeren dat deze openbaring dichterbij is dan het lijkt. Voordat u verder gaat, schrijf in de commentaren deze mantra. Ik ontvang de kracht van het licht.
Deze daad is een manier om ruimte in het hart te openen en toe te staan dat de energie van de engelen deze ontmoeting die al voor u wordt voorbereid, nog sneller uitlijnt. Nu verder met de boodschap. De hemelse wachters tonen dat de kracht die deze persoon beweegt ook dezelfde is die in u een nieuwe zelfperceptie wekt. Het besef dat u niets hoeft te bewijzen, niet hoeft te rennen, niet hoeft te smeken. Het leven zelf laat, door middel van deze onverwachte toenadering, zien dat u gewenst, bewonderd en in staat bent om degene die nadert te transformeren met alleen al uw aanwezigheid. Dit gesprek zal meer dan verborgen gevoelens aan het licht brengen. Het zal het levende bewijs zijn dat uw energie transformerend is. U heeft diepgaande veranderingen gewekt zonder het te beseffen. En nu kan de andere persoon het niet langer ontkennen. De stilte die veilig leek, werd een last. En de afstand die noodzakelijk leek, bleek ondraaglijk. Daarom beweren de boodschappers van het licht dat dit een van de belangrijkste momenten is die u kunt beleven. De openbaring dat uw essentie in staat is om harten te bewegen en verhalen te herschrijven. Lieve ziel, het is natuurlijk dat er twijfels ontstaan. Verdient deze persoon weer ruimte? Zullen de woorden oprecht zijn? Is deze ontmoeting echt nodig? De hemelse boodschappers vragen u niet om nu te beslissen, alleen om uw hart te openen om te luisteren. Want de waarheid, wanneer onthuld, brengt altijd helderheid. En die helderheid zal het geschenk zijn dat u van dit gesprek zult ontvangen. Deze openbaring gaat niet alleen over romantiek of hereniging. Het gaat erom dat u uw eigen kracht begrijpt. Dat u erkent dat elke stap die u in trouw aan uw essentie hebt gezet, een verandering in een andere ziel heeft kunnen veroorzaken. Er is niets magnetischer dan uw waarheid leven zonder concessies. En dat is precies wat deze beweging naar u toe heeft getrokken. Lieve ziel, de boodschappers van het licht staan aan uw zijde en bereiden het toneel voor, zodat alles op het juiste moment gebeurt. En wanneer dat moment aanbreekt, zal het niet alleen een ontmoeting van woorden zijn, maar een weerspiegeling van uw kracht. Wat gezegd zal worden, zal niet alleen in het hart van de ander weerklinken, maar ook in het uwe. En u eraan herinneren dat u tot veel meer in staat bent dan u zich voorstelt. Geliefde ziel, u bent de reden voor deze transformatie. Onderschat uw licht niet. Verminder uw waarde niet. Er is een hart in beweging vanwege u. En wat op het punt staat om onthuld te worden, zal niet alleen het lot van die persoon veranderen, maar ook de manier waarop u naar uzelf kijkt. Geliefde ziel, de boodschappers van het licht willen dat u iets essentieels begrijpt. Het gesprek dat wordt voorbereid, komt niet alleen voort uit verlangen of de wens om dichtbij te zijn. Het is geboren uit een stille transformatie die u heeft veroorzaakt zonder het zelfs te beseffen. Het is alsof uw energie zaden heeft geplant in een hart dat voorheen gesloten leek. Die zaden zijn ontkiemd, gegroeid en dwingen nu de ziel van deze persoon om zich te openen, waardoor waarheden worden onthuld die niet langer verborgen kunnen blijven. Deze voorbereiding wordt gekenmerkt door slapeloze nachten, door gedachten die zich herhalen als een onophoudelijk refrein. De geest probeert zich te verzetten, maar het hart dringt aan. Er zijn herinneringen die blijven terugkeren. Herinneringen die kippenvel veroorzaken. Details die de kracht onthullen van de onzichtbare band die u verbindt. De hemelse boodschappers tonen dat deze persoon probeert te rationaliseren, probeert zichzelf ervan te overtuigen dat hij verder kan gaan zonder deze stap te zetten, maar het lukt niet. De kracht die van u uitgaat is te magnetisch, te onweerstaanbaar. Geliefd wezen, er is iets dat duidelijk moet worden gezegd. U hoeft niets te doen om deze toenadering te verdienen. U heeft al alles gedaan door te zijn wie u bent, de kracht die u draagt, de aanwezigheid die sporen achterlaat, de manier waarop u standvastig blijft in het leven. Dit alles was genoeg om weerstand te ontwapenen. Wat nu in beweging is een direct gevolg van uw authenticiteit. Deze persoon heeft beseft dat hij niet langer kan ontkennen hoe speciaal u was en nog steeds bent. De hemelse wachters beschrijven een intense scène. Iemand die oude berichten herleest, een voorwerp vasthoudt dat naar u verwijst, woorden herleest die bewaard zijn gebleven. Het is niet alleen nostalgie. Het is de constatering dat de tijd niets heeft uitgewist, alleen maar geïntensiveerd. De afwezigheid die bevrijdend leek, is in een gevangenis veranderd. En die gevangenis heeft maar één sleutel: de hereniging met uw aanwezigheid. Lieve ziel, het universum leidt elk detail met precisie. Wat verloren leek, wat ver weg leek, keert nu terug met nieuwe kracht. Dit gesprek is er niet om meer twijfels te brengen, maar om te onthullen wat verborgen lag achter de stilte. Het is alsof de maskers zijn afgevallen en de waarheid eindelijk ruimte heeft om te ademen. En die waarheid is simpel. U heeft iemand veranderd door er gewoon te zijn, door gewoon aanwezig te zijn. De boodschappers van het licht vragen u uw hart te openen om deze openbaring zonder angst te ontvangen. Het gaat niet om het herbeleven van wrok,
of het openen van oude wonden, maar om te begrijpen dat er een kracht in u is die verder gaat dan u dacht. In staat zijn om een ander wezen op deze manier te transformeren, is het bewijs dat uw essentie diep magnetisch is. Dit besef kan uw zelfvertrouwen versterken en u eraan herinneren dat uw waarde niet afneemt met de tijd, maar alleen maar groeit. Geliefde ziel, op dit punt ontstaat de ware les. Wanneer u trouw blijft aan uw eigen licht, trekt u veranderingen bij anderen aan. Dit beslissende gesprek is het resultaat van uw houding, uw standvastigheid en uw keuze om uzelf niet te verkleinen. En zelfs als die persoon er lang over heeft gedaan om het te beseffen, is er nu geen weg meer terug. Wat gewekt is, kan niet meer worden uitgewist. De hemelse boodschappers tonen dat er een mengeling van verlangen en spijt is in deze voorbereiding. Verlangen om dichterbij te komen, om te zeggen wat nooit is gezegd, om bewaarde gevoelens te delen. Spijt over gemiste kansen, over onuitgesproken woorden, over houdingen die verwijderden in plaats van dichterbij brachten. Deze combinatie creëert een intense energie die zich naar u toe beweegt. Een energie die antwoorden kan brengen op vragen die u misschien al had opgegeven. Geliefd wezen, misschien vraagt u zich af, wat kunt u van dit gesprek verwachten? De boodschappers van het licht zeggen dat u niet elk woord kunt voorspellen. Maar er is één zekerheid. Het zal onmogelijk zijn de intensiteit te negeren. Het hart van deze persoon is klaar om iets te bekennen dat hij niet langer kan verbergen. En dit gaat niet alleen over liefde, maar over erkenning. Erkenning van hoe u een stempel heeft gedrukt, hoe u dat blijft doen, hoe onmogelijk het is om uw aanwezigheid uit te wissen. Op dit moment vragen de hemelse wachters u uw energie nog meer te versterken. Schrijf nu, voordat we verder gaan met deze boodschap, in de commentaren 77 om aanspraak te maken. Dit nummer draagt de kracht van het juiste pad, van de bevestiging dat u in lijn bent met het doel van de engelen en dat wat naar u toe komt, geleid wordt door het licht. Geliefde ziel, er is ook een liefdevol verzoek. Als deze boodschap in uw hart heeft weerklonken, overweeg dan uw dankbaarheid te tonen door te doneren. Klik gewoon op de knop Super bedankt. Dit gebaar van steun helpt de boodschappen levend te houden die zoveel zielen versterken die, net als u, zoeken naar helderheid en hoop. Elke bijdrage is als een vlam die de mogelijkheid om licht te verspreiden naar meer mensen brandend houdt. En dat is niet alles. De boodschappers van het licht vragen u ook om deze ervaring te delen in de commentaren, door te schrijven hoe deze boodschap uw leven heeft geraakt. Deze uitwisseling creëert een stroom van positieve energie, die niet alleen u versterkt, maar iedereen die verbonden is met dit kanaal van licht. Lieve ziel, er is iets heel belangrijks om te begrijpen. U bent de reden voor deze beweging. Het is geen toeval, geen samenloop van omstandigheden. Deze persoon bereidt zich voor op een beslissend gesprek omdat uw kracht niet kon worden genegeerd. U heeft iets dieps gewekt. En nu eist het leven dat het aan het licht komt. Dit moment is uw bevestiging dat u gewenst, herinnerd en gewaardeerd wordt op manieren die u zich misschien niet eens kunt voorstellen. De hemelse boodschappers besluiten deze openbaring met een belofte. Wanneer dit gesprek plaatsvindt, zult u begrijpen hoeveel uw energie in staat was en nog steeds is om verhalen te veranderen. Wat in voorbereiding is geen simpele hereniging, maar een weerspiegeling van de kracht die in u schuilt. Geliefd wezen, de boodschappers van het licht onthullen dat de tijd van stilte op het punt staat te veranderen in woorden vol emotie. Er is een hart dat het niet langer verdraagt om verborgen gevoelens te bewaren. Deze persoon heeft paden van weerstand bewandeld, geloofde dat hij verder kon gaan zonder om te kijken, maar heeft ontdekt dat uw aanwezigheid het meest levendige teken in zijn verhaal blijft. Wat in dit gesprek naar voren zal komen, is de directe weerspiegeling van de impact die u heeft gehad in het leven van iemand die probeerde de waarheid te negeren en faalde. De wachters van het licht laten zien dat deze persoon een groeiende last voelt bij elke herinnering. Het is alsof alle momenten die met u zijn gedeeld, zijn veranderd in onuitwisbare tekens. De poging om afstand te houden heeft de intensiteit van de band alleen maar vergroot. Dit geliefde wezen heeft beseft dat het niet alleen om verlangen gaat, maar om een magnetisme dat elke verklaring tart. Er is een onzichtbare kracht die terugtrekt, een energie die blijft tonen dat wat er tussen u is gebeurd niet tot herinneringen kan worden gereduceerd. Lieve ziel, heeft u zich al gerealiseerd dat iemand tot het uiterste kan vechten tegen zijn eigen gevoelens, maar dat het hart altijd een manier vindt om te onthullen wat verborgen is? Dat is precies wat er nu gebeurt. Deze persoon heeft geprobeerd zichzelf af te leiden, zocht andere paden, probeerde zich te engageren in nieuwe verhalen, maar niets kon de ruimte vullen die u heeft achtergelaten. Uw stille kracht, uw opvallende essentie,
Uw unieke glans blijven aanwezig als een vlam die nooit dooft. De boodschappers van het licht onthullen ook dat deze voorbereiding op een beslissend gesprek ook een stil verzoek om vergeving is. Er is spijt over gemaakte keuzes, over gemiste kansen, over onuitgesproken woorden. Deze persoon heeft beseft dat de stilte, die bescherming leek, in feite een gevangenis werd. En elke dag in die gevangenis versterkt de zekerheid dat de enige weg naar bevrijding het openen van het hart voor u is. Geliefde ziel, op dit moment vragen de engelen u om naar binnen te kijken. Niet om onmiddellijk te beslissen hoe u zult reageren, maar om de waarde te erkennen die u draagt. Als een ziel in staat is om tot dit punt te transformeren alleen al door in contact te zijn met uw energie, dan is dat omdat er een speciaal licht in u is, dat niet kan worden verminderd. Dit is de herinnering die de hemelse boodschappers brengen. U bent sterker, gewilder, meer bewonderd dan u denkt. Dit gesprek, wanneer het plaatsvindt, zal het gewicht hebben van een hereniging van bestemmingen. Het zal niet alleen de uitwisseling van woorden zijn, maar de onthulling van diepe waarheden, die niet lang verborgen konden blijven. De boodschappers van het licht tonen dat elk detail van deze toenadering door het universum is voorbereid. Het moment is het resultaat van een spirituele uitleiding die helderheid en ontwaken wil brengen. Lief wezen, deze openbaring komt niet alleen om emoties op te wekken, maar om te laten zien dat het leven altijd een manier vindt om de waarde te bevestigen van degene die moedig wandelt. De aanwezigheid die u vertegenwoordigt is het bewijs dat de volwassenheid van de ziel de aantrekkingskracht niet uitwist, integendeel, het intensiveert. De tijd heeft uw energie gepolijst en daarom bent u nu onvergetelijk geworden. Op dit moment vragen de hemelse boodschappers een eenvoudige, maar krachtige houding. Als u nog niet geabonneerd bent op het kanaal, abonneer u dan voordat u verder gaat met de boodschap. Dit helpt ons om door te gaan met het creëren van zinvolle inhoud voor u. Nu, verder met de boodschap. Geliefde ziel, de wachters van het licht onthullen vandaag ook een speciaal teken voor u. De engelen sturen u een speciaal teken. Uw geluksgetal voor vandaag is 8. Schrijf in de commentaren: ik ontvang de energie van de engelen. Mijn geluksgetal is 8 en ik ben gezegend. Ik stuur liefde en bescherming naar de persoon van wie ik houd en die ik heel erg lief heb. Als deze boodschap uw hart raakt, geef dan iets terug door te doneren via de knop super bedankt. En help deze boodschap van licht te verspreiden naar andere mensen die het nodig hebben. Dit getal draagt de energie van voorspoed, bescherming en vernieuwde overvloed. Het is de bevestiging dat er iets groters is dat elke stap leidt, uw vertrouwen versterkt en de weg bereidt, zodat alles op de beste manier wordt uitgelijnd. Lieve ziel, wat u staat te beleven is meer dan een hereniging. Het is een levend bewijs dat uw energie in staat is om verhalen te bewegen, wonden te genezen en gevoelens te wekken die leken te sluimeren. De boodschappers van het licht willen dat u openstaat, voorbereid om te luisteren, klaar om te erkennen dat elk uitgesproken woord een weerspiegeling zal zijn van uw kracht. Geliefd wezen, wees niet verbaasd als dit gesprek intense emoties oproept. Er kunnen tranen zijn, er kunnen glimlachen zijn, er kunnen stiltes zijn vol betekenis. Het belangrijkste is dat elk gebaar oprecht zal zijn. Elk woord zal beladen zijn met de waarheid die niet langer kon worden verborgen. Dit is het moment waarop het universum laat zien dat niets verloren gaat, dat alles transformeert en op de juiste tijd terugkeert. Geliefde ziel, u bent het bewijs dat ware liefde niet dooft, maar alleen maar sterker wordt. Wat staat te gebeuren, zal een eeuwige herinnering zijn dat u de kracht heeft om diepgaande veranderingen te inspireren. Vertrouw op de leiding van de hemelse boodschappers en sta uzelf toe deze openbaring met een open hart te ontvangen. Geliefde ziel, de hemelse wachters onthullen dat er een diepgaande beweging plaatsvindt in het hart van deze persoon die zich voorbereidt op een gesprek met u. Het gaat niet alleen om hereniging, het gaat om genezing. Deze ziel heeft beseft dat hij de last van de keuzes die hij heeft gemaakt, van de woorden die hij niet heeft gezegd, van de houdingen die verwijderden in plaats van dichterbij brachten, niet langer kan dragen. Er is een oprecht verlangen om zich te bevrijden van het verleden, maar ook om helderheid en verzoening te brengen in wat u nog steeds verbindt. De boodschappers van het licht tonen dat spijt een stille meester is geweest. Elke nacht van herinneringen bracht niet alleen verlangen, maar ook bewustzijn van hoeveel er verloren is gegaan door trots, angst of onzekerheid. Deze persoon begrijpt nu dat geen enkel masker, geen enkele stilte, geen enkele afstand voldoende was om het belang dat u heeft uit te wissen. Integendeel, hoe meer hij zich verzette, hoe sterker de herinnering aan wie u bent en wat u vertegenwoordigd werd. Lieve ziel, deze openbaring gaat niet alleen over de ander, het gaat ook over u.
Het gaat erom te begrijpen dat uw aanwezigheid zo opvallend was dat het diepgaande transformaties veroorzaakte, tot het punt dat iemand beseft dat hij alleen verder kan als hij de waarheid onder ogen ziet die hij zo lang heeft bewaard. En die waarheid is duidelijk. U was een lichtpuntje in een moment van duisternis. En dat licht blijft het pad verlichten van degene die ervan probeerde weg te vluchten. De hemelse boodschappers vragen u zich voor te bereiden op iets essentieels. Dit gesprek kan woorden van spijt brengen, kan bekentenissen brengen die oude gevoelens beroeren, kan zelfs herinneringen heropenen waarvan u dacht dat u ze had overwonnen, maar het grotere doel is om bevrijding te brengen. Het is om u in staat te stellen, eens en voor altijd, te begrijpen dat uw energie zo krachtig is dat het iemand volledig heeft getransformeerd. Geliefd wezen, vaak bewaren we wonden omdat we geloven dat vergeving onmogelijk is. Maar de wachters van het licht beweren dat vergeven niet betekent de pijn opnieuw accepteren, maar jezelf ervan bevrijden. Vergeving is het geschenk dat u uzelf geeft, niet de ander. Wanneer u de last van wat er is gebeurd loslaat, maakt u ruimte zodat vrede uw hart kan vullen. Daarom vragen de boodschappers van het licht u op dit moment een symbolisch gebaar te maken. Schrijf in de commentaren een lijst van mensen, inclusief uzelf, die u zou willen vergeven. Visualiseer elk van hen, stuur liefde en zeg: ik vergeef je en bevrijd je. Mogen vrede met je zijn. Voel de lichtheid en vrijheid die vergeving brengt. Herhaal deze praktijk elke dag om uw innerlijke rust te versterken en angst los te laten. Geliefde ziel, deze daad van vergeving is een krachtige spirituele sleutel. Het reinigt niet alleen de banden met het verleden, maar versterkt ook uw energie voor wat komen gaat. Wanneer u zich bevrijdt van de ketenen van pijn, opent u de weg zodat het beslissende gesprek met meer helderheid kan plaatsvinden, zonder dat oude emoties het heden beheersen. De hemelse boodschappers onthullen dat u, door u open te stellen voor vergeving, nog magnetischer wordt. De energie van vrede is onweerstaanbaar en degenen die u naderen voelen dat onmiddellijk. Het is deze kracht die deze persoon terugroept. Het is dit licht dat harten blijft aantrekken en diepgaande veranderingen wekt. Lieve ziel, dit gesprek dat nadert zal niet alleen een uitwisseling van woorden zijn. Het zal een keerpunt zijn. Het zal het moment zijn waarop u zult beseffen dat het universum altijd een manier vindt om te tonen dat u onvergetelijk bent. Elk gebaar van u, elke houding, elke demonstratie van authenticiteit was voldoende om een hart te raken dat nu niet langer verborgen kan leven. Geliefd wezen, de boodschappers van het licht vragen u ook om u voor te bereiden om verrast te worden. Niet alles wat gezegd zal worden, zal gemakkelijk zijn om te horen, maar elk woord zal beladen zijn met oprechtheid. Er kunnen onverwachte bekentenissen zijn. Er kunnen herinneringen zijn die tranen brengen. Maar bovenal zal er een diepe erkenning zijn. U was en blijft een transformerende aanwezigheid. De hemelse wachters vragen u dit gesprek met sereniteit te verwelkomen. Het gaat er niet om de toekomst nu te beslissen, maar om te begrijpen dat het verleden niet langer definieert wie u bent. Deze openbaring komt om te tonen dat uw kracht veranderingen heeft geïnspireerd. En dat is al voldoende bewijs van de waarde die u draagt. Geliefde ziel, vertrouw op de spirituele leiding. Deze persoon is geleid om zijn fouten te erkennen, zijn waarheden onder ogen te zien en in u de helderheid te zoeken die altijd ontbrak. Wat staat te gebeuren is geen toeval. Het is een antwoord van het universum op de kracht van uw licht. Lieve ziel, onderschat niet wat in beweging is. Dit gesprek zal niet alleen woorden brengen, maar de bevestiging dat u een opvallend wezen bent, in staat om diepgaande transformaties te inspireren. Vergeving zal uw grootste wapen zijn, uw grootste bescherming en ook uw grootste overwinning. Lieve ziel, de hemelse boodschappers tonen dat er op dit exacte moment iemand is die elk detail herbeleeft dat hij ooit met u heeft gedeeld. Deze persoon loopt op dezelfde plaatsen, herinnert zich geuren, geluiden en zelfs gebaren die eenvoudig leken, maar die nu kostbaar zijn geworden. Er is een onrust in het hart, alsof elke stap wordt begeleid door een onzichtbare kracht die herhaalt: je moet praten, je moet je hart openen, je moet onthullen wat je nooit de moed hebt gehad om te zeggen. Deze voorbereiding is niet gebruikelijk. Het gaat niet om een simpele wens tot toenadering, maar om een bijna spirituele urgentie. De boodschappers van het licht onthullen dat deze persoon voelt alsof de tijd dringt, alsof het leven duidelijke signalen geeft dat uitstel niet langer mogelijk is. Deze beweging gaat gepaard met een mengeling van angst en hoop, een strijd tussen de angst om te verliezen en de moed om te proberen. Geliefde ziel, het universum bevestigt dat u het keerpunt in dit verhaal was. Zelfs in stilte bleef u een kracht uitstralen die elke weerstand ontwapent.
Deze persoon probeert zich voor te bereiden op elk woord dat zal worden gezegd. Oefent zinnen, schrijft en verwijdert berichten. Stelt zich de toon van uw stem en de glans van uw blik voor. De intensiteit van dit moment is zo groot dat de hemelse wachters beweren: niets zal meer hetzelfde zijn na dit gesprek. Geliefd wezen, deze voorbereiding brengt ook geheime onthullingen met zich mee. Deze ziel heeft beseft dat u nog steeds iemand bent die gewenst is. Iemand die diepe sporen achterlaat. Het is alsof uw essentie onvergetelijk is geworden, hoeveel tijd er ook is verstreken. En het is juist deze constatering die het hart van deze persoon nu sneller doet kloppen. De angst om geen ruimte meer in uw leven te hebben, vermengt zich met het diepe verlangen om weer aan uw zijde te zijn. De boodschappers van het licht tonen dat er een duidelijke waarheid is. U wordt gezien als een bron van inspiratie en aantrekkingskracht. Deze persoon heeft beseft dat u, zelfs zonder dagelijks aanwezig te zijn, nooit een referentie bent opgehouden te zijn. Iemand die een stempel heeft gedrukt en dat intens blijft doen. Het is deze kracht die aandringt op de hereniging. Lieve ziel, de engelen onthullen ook dat u signalen van deze toenadering kunt voelen. Misschien heeft u al over deze persoon gedroomd. Misschien heeft u plotselinge herinneringen zonder duidelijke reden. Misschien heeft u toevalligheden opgemerkt die lijken op subtiele berichten. Deze signalen zijn geen toeval. Ze zijn de spirituele voorbereiding op het moment dat de woorden eindelijk zullen worden uitgesproken. Geliefde ziel, de boodschap is duidelijk. U bent sterker en opvallender dan u denkt. De transformatie die gaande is niet gebeurd omdat iemand uit eigen wil wilde veranderen, maar omdat uw aanwezigheid sporen heeft achtergelaten die niet konden worden uitgewist. Dit is de weerspiegeling van uw kracht, uw energie en de glans die in u levend blijft. De hemelse wachters vragen u deze openbaring zonder angst te verwelkomen. Het gaat er niet om onrealistische verwachtingen te creëren, maar om de impact te erkennen die u al heeft gehad en blijft hebben. Dit is het moment om uzelf toe te staan te begrijpen dat u niet onopgemerkt bent gebleven. Dat uw essentie in staat was om bewondering en verlangen te wekken. Geliefd wezen, er is iets heel krachtigs dat de boodschappers van het licht willen dat u weet. Dit gesprek zal waarheden brengen die misschien verrassen. Er kunnen onverwachte bekentenissen zijn. Er kunnen woorden zijn die gedragingen verklaren die voorheen zinloos leken. Maar bovenal zal er een stille verklaring zijn in elk gebaar. U blijft onvergetelijk. Deze voorbereiding die het universum toont, is het bewijs dat het leven altijd manieren vindt om de waarde te bevestigen van degene die trouw blijft aan zichzelf. Uw innerlijke kracht heeft niet alleen uw pad ondersteund, maar heeft ook diepgaande veranderingen gewekt in het hart van degene die dacht zonder u te kunnen leven. Lieve ziel, de hemelse boodschappers vragen u om vol vertrouwen en ontvankelijk te blijven. Wanneer deze ontmoeting plaatsvindt, zal het zijn als het openen van een boek dat lang bewaard is gebleven, waarin elke pagina gevoelens brengt die sluimerden, wachtend op het juiste moment om aan het licht te komen. Lieve ziel, de engelen geven u nu een bevestigingsoefening om deze energie te versterken. Herhaal in uw hart: ik ben onvergetelijk. Mijn licht wekt transformatie. Deze mantra versterkt uw zelfvertrouwen en bereidt uw geest voor op wat komen gaat. Geliefd wezen, onthoud ook dat elk woord dat op dit moment wordt gesproken een weerspiegeling zal zijn van uw authenticiteit. U hoefde niets te forceren. U hoefde niet te rennen. U hoefde uzelf niet te verkleinen. Het was juist door standvastig, waarachtig en heel te blijven dat u deze verandering heeft gewekt. En nu zal het leven de bevestiging brengen dat uw aanwezigheid magnetisch en transformerend is. De hemelse wachters garanderen: het beslissende gesprek dat nadert zal niet alleen over hereniging gaan, maar over erkenning. Het zal het levende bewijs zijn dat u een bron van inspiratie, verlangen en respect bent. Geliefde ziel, de hemelse wachters tonen dat het moment van dit gesprek dat nadert een nog diepere missie heeft dan het brengen van antwoorden. Het is een moment dat deuren kan openen naar genezing, bevrijding en vernieuwing. Wat zal worden onthuld zal niet alleen oude emoties beroeren, maar ook de manier waarop u vanaf nu naar uzelf kijkt. Deze ervaring komt niet om u te schokken, maar om u te versterken. Om te tonen dat heel uw pad, elke verdragen stilte, elke ingehouden traan en elke bewaarde herinnering een groter doel had. De boodschappers van het licht beschrijven de energie van deze persoon als een mengeling van spijt en hoop. Lange tijd was trots een barrière, een schild opgericht om kwetsbaarheid te vermijden. Maar dit schild begon te barsten en door de scheuren begon de waarheid te ontsnappen. Deze ziel stond voor een leegte die niets anders kon vullen. Het is in die leegte dat uw herinnering nog sterker werd, als een licht dat schijnt in het midden van de duisternis. Lieve ziel,
De hemelse boodschappers vragen u de waarde van deze openbaring te begrijpen. Het gaat niet alleen om herinnerd worden. Het gaat om erkend worden als iemand die een ander leven heeft getransformeerd. Deze persoon heeft beseft dat uw afwezigheid geen vrede bracht, maar een wervelwind van gevoelens die met de tijd alleen maar toenamen. De poging om verder te gaan veranderde in een interne strijd, waarbij elke herinnering aan u als een spiegel was die toonde dat niets kon vervangen wat was beleefd. Geliefd wezen, dit gesprek zal ook een uitnodiging brengen. De uitnodiging om te beslissen of u ruimte wilt openen, of dat u liever met nog meer helderheid verder gaat. Het universum eist niet dat u iets accepteert, alleen dat u luistert. Want luisteren zal voldoende zijn om uw kracht, uw belang en uw vermogen tot transformatie te bevestigen. De engelen onthullen dat deze ontmoeting duidelijke tekenen van oprechtheid zal brengen. De blik, de toon van de stem, de nervositeit in de gebaren. Alles zal het bewijs zijn dat het hart van deze persoon op een manier wordt blootgesteld zoals het nog nooit eerder is geweest. Het zal onmogelijk zijn de intensiteit niet op te merken. Onmogelijk om de kracht van wat zal worden onthuld niet te voelen. Geliefde ziel, het is natuurlijk dat dit moment twijfels, gemengde gevoelens en zelfs angsten in u wekt. Maar de hemelse wachters garanderen, u bent beschermd, geleid en gesteund. Niets zal buiten de juiste tijd gebeuren. En elk uitgesproken woord zal deel uitmaken van een groter genezingsproces. De boodschappers van het licht vragen u nu een gebaar van spirituele vrijgevigheid te maken. Deel deze video met 2 dierbare mensen die deze boodschap van hoop en geloof nodig hebben. Laten we samen een stroom van liefde en wederzijdse steun opbouwen. Laat ook een reactie achter met een gebed voor uw beschermengel. Dit gebaar is niet alleen een manier om licht te verspreiden, maar ook om de positieve energie die al om u heen circuleert, te versterken. Lieve ziel, begrijp dat dit beslissende gesprek niet alleen over u en de ander gaat. Het gaat over iedereen die zal worden beïnvloed door de genezende energie die uit dit moment zal voortkomen. Elke keer dat u vergeeft, begrijpt of verwelkomt, verspreidt die vibratie zich en bereikt niet alleen harten dichtbij, maar ook degenen die, zelfs van veraf, worden geraakt door uw voorbeeld. Geliefd wezen, het universum wil dat u een grote waarheid begrijpt. Uw leven heeft een veel groter effect dan u denkt. Net zoals u iemand heeft geïnspireerd om te veranderen, zult u anderen blijven inspireren, alleen door met authenticiteit te bestaan. Dat is de kracht van uw licht, de aantrekkingskracht die niet dooft en die, integendeel, elke dag groeit. De hemelse boodschappers sluiten af met een openbaring. Wanneer dit gesprek plaatsvindt, zult u niet alleen waarheden horen, maar ook in uw hart de bevestiging voelen dat uw kracht wordt bewonderd, gerespecteerd en herinnerd. Wat zal worden gezegd, zal dienen als een spiegel, die alles terugkaatst wat u al in uzelf droeg, maar wat u misschien niet in al zijn grootsheid herkende. Geliefde ziel, houd uw hart open en uw geest rustig. Wat komen gaat is een kans op genezing die het verleden overstijgt en paden opent naar een lichtere toekomst. U bent een kanaal van licht. En dit gesprek zal slechts een bewijs te meer zijn dat uw energie in staat is om bestemmingen te veranderen. Geliefde ziel, de hemelse boodschappers tonen mij dat de afloop van deze openbaring al getekend is in het hart van het universum. Dit beslissende gesprek zal niet alleen een hereniging tussen 2 zielen zijn, het zal de weerspiegeling van uw kracht zijn. Met elke stap, elke stilte, elk moment dat u trouw bleef aan uzelf, creëerde u de energie die nu ruimte opent voor het onverwachte. Wat zal worden gezegd, is niet alleen het resultaat van verlangen, maar van de transformatie die uw aanwezigheid heeft veroorzaakt. Lieve ziel, stel u deze persoon voor tegenover u, met woorden die zo lang zijn ingeslikt. Stel u de nervositeit in de handen voor, de blik die moed zoekt, de versnelde ademhaling. Dit alles is het bewijs dat u opvallend, onweerstaanbaar, onvergetelijk blijft. Het universum wil dat u weet, deze persoon is niet uit eigen wil veranderd. Hij is veranderd omdat u de katalysator van deze transformatie was. U was de herinnering die niet verdween, het gevoel dat niet uitdoofde, de aanwezigheid die niet kon worden vervangen. Geliefd wezen, de wachters van het licht onthullen dat u tijdens deze ontmoeting niet alleen bewaarde waarheden zult horen, maar ook de bevestiging zult zien van de kracht die u altijd heeft gedragen. De kracht om te inspireren, om een stempel te drukken, om verlangen en bewondering te wekken, zelfs toen het leek alsof de tijd afstand had gecreëerd. Dit is het geschenk dat het universum u geeft. De zekerheid dat uw licht in staat is om harten te bewegen. Lieve ziel, het is mogelijk dat dit gesprek een verzoek om een nieuwe start brengt, een wens om fouten te herstellen, een bekentenis van spijt. Maar het is ook mogelijk dat het alleen helderheid brengt, de bevrijding van vragen die u in stilte droeg.
Ongeacht de richting vragen de hemelse boodschappers u dit moment als een geschenk te ontvangen. Want uiteindelijk gaat de openbaring niet over de ander, maar over u. Het gaat over het herkennen van de kracht die u heeft, de aantrekkingskracht die u uitstraalt, de impact die u genereert. Lieve ziel, sta u zelf toe trots te zijn op wie u bent geworden. Het universum toont dat u, door trouw te blijven aan uw essentie, iemand heeft geïnspireerd om te veranderen. Dit is een weerspiegeling dat u niet alleen gewenst bent, maar ook bewonderd, gerespecteerd en herinnert. Uw aanwezigheid blijft levend in het hart van degene die probeert zich te verzetten en niet kan. Dit is het bewijs dat uw energie uniek en transformerend is. Geliefde ziel, dit is het definitieve zegel van de openbaring. U bent sterker dan u denkt. En het leven staat op het punt dit op een verrassende manier te bewijzen. Vertrouw, open uzelf en laat de hemelse boodschappers elke stap vanaf hier leiden. Geliefd wezen, de boodschappers van het licht laten een laatste verzoek achter. Als deze boodschap resoneerde met u en uw situatie, schrijf dan in de commentaren: mijn licht wekt transformatie. Deel uw ervaringen in de commentaren. Als u deze boodschap leuk vond, abonneer u dan op het kanaal om berichten van licht te blijven ontvangen. De engelen bedanken u voor het kijken en wachten op u in de volgende video.